We staan op de markt in Oostburg met de stelling van de week: de arbeidsmarkt is erg krap. Ik zou best wel wat meer willen gaan werken. Dat de arbeidsmarkt krap is duidelijk. In de zorg, in het onderwijs, bij de politie, op Schiphol, in de horeca. De gevolgen zijn bekend. Benieuwd naar de reacties van de bezoekers van de markt. Ja, ik zou inderdaad best wel wat meer willen gaan werken. Ik denk dat meer mensen dat misschien wel moeten doen. Daarmee zou een deel van de arbeidskrapte opgelost kunnen worden, denk ik. En als er wat minder arbeidskrapte is, dan kunnen we misschien toch allemaal wat meer genieten van het leven op dit moment. Het is natuurlijk erg duur op het moment door de energiecrisis. En als we meer te besteden hebben, denk ik dat dat alleen maar goed is. Op het moment werk ik in de horeca. Ik werk in de bediening. Daar is op het moment ook erg veel vraag naar personeel. Dus als er mensen kijken of luisteren en die werken nog niet, dan kan ik het van harte aanbevelen om te gaan werken in de horeca op dit moment. Dat zou ik wel willen doen als ik een stuk jonger was. Maar gezien mijn leeftijd zit dat er niet meer in. En wat voor werk heeft u gedaan in uw leven? Van alles. De laatste tijd was ik zelfstandige. En wat deed u als zelfstandige? Verkopen. Hartstikke goed. Oké, Geniet van uw pensioen. dat gaan we doen. Dank u wel. Hetzelfde. Haar. Nou, ik heb al genoeg school en ik werk daarnaast al zo'n 15 uur per week in de supermarkt als bijbaantje. Dus ik vind het eigenlijk persoonlijk wel genoeg werk wat ik doe. Ja, dat. En wat wilt u later na school voor werk gaan doen? Dat weet ik nog niet. Ik heb nog 2 jaar de tijd om dat te bedenken. En, ja. En het werk in de supermarkt bevalt? Jawel, maar ik denk niet dat ik dat mijn hele leven ga doen. Dus, ja. Dank je wel. Alsjeblieft. Nou, ik ben zelf zelfstandige, dus ik denk dat ik meer dan hard genoeg werk. Met een uurtje of 60, 70 per week. Dus in dit geval voor mezelf zeg ik nee. En wat voor werk doet u als zelfstandige? Ik maak websitejes en ik heb een communicatiebureau. Dus ik doe allerhande grafisch ontwerp en dat soort dingen, foto's en video's. Dus ik heb het daar behoorlijk druk mee. Dus heel veel meer kan daar niet bij wat tijd betreft. Mag ik dan uw kaartje? Mijn kaartje? Ja, ik ga mijn kaartje geven. Dat is goed. Dank je wel. Oké, dank je. Nou, ik weet het. Maar dan in het zuiden van het land zijn genoeg mensen die nog aan de slag willen gaan. Alleen te krijgen de kans niet. Omdat er vaak toch wordt gekeken naar de diploma's en de opleidingen. Ja, en daar zitten toch veel ongeschoolde mensen. Dus ik vind, die moet je ook een kans geven. Zelf heb ik vanaf mijn 14e tot en met mijn 66 en 4 maanden gewerkt. Dus we praten over 52 jaar. En we zijn ben ik nou eindelijk met pensioen. Dat is u van harte gegund. Dank u wel. En wat heeft u voor werk gedaan? Nou, ik heb eigenlijk van alles gedaan. Ik ben vanuit de bouw. Daar heb ik een ongeluk gehad. En dan ben ik eruit moeten gaan, omdat ik niet meer ging. Maar ik wou wel blijven werken om niet in de uitkering te zitten. En dan ben ik bij de sociale werkvoorziening en heb me opgeleid tot werkleider. Ja, werkleider voorman. Ja. De stelling: de arbeidsmarkt is erg krap. Ik zou wel wat meer willen gaan werken. Vond in zekere zin weinig gehoor, omdat veel mensen al fulltime werken. Of studenten al voltijds een bijbaan hebben. Dus de arbeidsmarkt blijft voorlopig krap.